Eind april werden de Limburgse wijngaarden opgeschrikt door nachtvorst. Nu, een paar maanden later, gaan we kijken bij wijngoed Sint Martinus en bij de Apostelhoeve in Maastricht wat de stand van zaken is. Nou, in principe hebben wij redelijk weinig last gehad van de nachtvorstschade. We zien eigenlijk tegen de helling aan bijna niks van schade, alleen echt in het dal. Daar zien we echt dat de kou daar naartoe is gezakt en dat daar ook het meeste schade is. En toen we de nacht na 23 april in de wijngaard gingen kijken, toen zagen we eigenlijk ook bijna niks van schade, omdat we natuurlijk hier thuis aankwamen en vooral keken naar de wijngaarden rondom het huis. Ja. En totdat mijn vader later op de dag met een aantal mensen ging werken in een perceel wat iets lager gelegen is. En toen belde hij al heel snel op van, jongens, er is wat aan de hand. En dat perceel is dan ook echt, ja, misschien wel voor 70% helemaal kapot gevroren. Ja. Heeft het dus alleen met helling en vlak te maken of nog met andere zaken ook? Helling speelt wel een hele grote rol, maar ook de druivenras speelt ook zeker een grote rol. We hebben in het dal de Muletuurgouw naast de Riesling staan, of in ieder geval zo goed als. En dan zien we echt dat bij de Riesling ja, ook wel iets van schade is, maar bij lange na niet zoveel schade als bij de Muletuurgouw. Daar is echt wel... Ja, ook denk ik een 70% kapot gevroren. Maar als we naar het totaal kijken, dan denk ik, als er niks geks meer gebeurt, dat we zo'n 20-25% schade hebben. Hoe staat het ervoor? Ja, een beetje wisselend. Hè. Sommige percelen hebben misschien 10% schade en sommige percelen zijn gewoon helemaal weg. Dus alles een beetje ertussenin. Dus al met al denken we toch wel 30% schade, 35%. Is fors. Dat is fors. En ja, aan de andere kant zeg ik altijd, dat is boer zijn. Hè. De ene keer heb je een goed jaar, de andere keer een slecht jaar. Vorig jaar hebben we natuurlijk wel een heel goed jaar gehad. Ja. Natuurlijk eigenlijk bijna 20% meer druiven dan we eigenlijk gepland hadden. Dus die 20% die hebben we nog over, zeg ik, van vorig jaar. Dus dan, ja, als je dat zo bekijkt, dan hebben we 15% minder als eigenlijk begroot. Dat je natuurlijk die even moet verrekenen. Het is de schade wat het is. En het is nu natuurlijk wel even zaak dat we een beetje mooi weer krijgen. Ja. Want dat zijn dan inderdaad eigenlijk twee situaties. En de vorst en nog een keer al die regenval. Ja. Het zijn twee uitdagingen in één seizoen. Ja, en mensen denken dat zich niet beseffen. Maar we hebben al evenveel regen gehad in de eerste 6 maanden die we normalerwijze op een heel jaar hebben. Dus er is zoveel regen gevallen eigenlijk. Dat we, eigenlijk hebben we al genoeg gehad. Maar ja, er valt nog steeds meer. We krijgen dit weekend weer 20 mm geloof ik. Ja, het is wat het is. Hè. Ook daar doen we niks aan. Nee. Dus het is 2 uitdagingen in één. We hebben eigenlijk tijdens de bloeiperiode niet echt heel erg goed weer gehad. Redelijk lage temperatuur en redelijk veel neerslag. Dus daardoor is de zetting ook niet extreem goed geweest. Dus dat heeft eigenlijk niet echt de schade kunnen opvangen. Wat eigenlijk de enige optie was. Het grootste risico eigenlijk wat we hebben in de wijnbouw is vorst. Hagel is natuurlijk ook wel een groot risico. Maar vorst is verreweg het grootste risico. En door de klimaatverandering en vooral in het voorjaar zien we eigenlijk dat de knoppen steeds eerder beginnen met uitlopen. En het risico op vorstschade in het voorjaar is natuurlijk nog altijd aanwezig. Dus als die knoppen dan eerder uitlopen, is de kans groter dat ze kapot vriezen. En natuurlijk helpt hogere temperaturen ons om betere wijnen te maken, maar het brengt ook zeker meer risico's met zich mee. Ik denk dat je gewoon open moet staan voor nieuwe ideeën. En we hebben het natuurlijk nog nooit gehad. Dit moet natuurlijk niet te vaak gebeuren. Nee. Aan de andere kant weten we natuurlijk ook wel dat het klimaat is aan het veranderen in alle facetten. Dus ik denk dat het altijd goed is om te kijken, net zo goed als wij natuurlijk kijken naar, we willen zo weinig mogelijk spuiten of eigenlijk niet spuiten met fungicides en pesticides. Nou, dat was ook een uitdaging die we 20 jaar gehad hebben. Daar zijn we nu wel vrij goed onderuit. Ja, dit is weer de volgende. En ik denk dat deze makkelijker is als het hele fungicide verhaal, het spuiten zeg maar. Omdat het gewoon iets maakbaarder is. We weten wat we moeten doen. We zijn niet het eerste gebied wat last heeft van nachtvorst. Even heel eerlijk gezegd. Nee, precies. Dus kijk, dan is gewoon even kopiëren naar wat de andere mensen hebben. Alleen al zal het landschap daar ook een beetje mee moeten helpen. En vooral, we moeten gewoon ook eerlijk zijn. We zitten in Zuid-Limburg. We hebben het grondwater hier niet op 15 meter. We hebben het wat dieper. En dan zullen we die uitdaging hebben dan natuurlijk wel. Hè? Maar die heb je natuurlijk in Zuid-Afrika en in Chili ook. En dan hebben ze ook grote waterbassins om dingen op te lossen. Dus het is vooral gewoon zoeken naar de tussenoplossing.